Zometeen nog een paar seconden en dan gaan we het nieuws en dan is het Oké. sluiten met Ja, de hè? nieuws. Oké. Rottig jongens, hè. Mensen, Erg. nog een paar seconden. Maar ja. En dan zijn we er doorheen. Zoveel jaren, joh. Het is ongelooflijk. Ik zei al van ik. Toch, hè, jongens. Het is wat mensen. Wat erg. Ja, zeker weten. Emotionele tafereel hier weer. Met mijn Q's Radio. Radio Mercurius! De laatste minuten, dan zie je toch medewerkers die hier tientallen jaar gewerkt hebben, die zie je op een gegeven moment breken. Nou ja, goed, dat raak je toch wel door mijn invloed, laat ik het zo stellen. Je denkt van, hé, dan hou je je zo stevig, hè. Ik denk van, maar die laatste minuten nu. Ja, je hoorde het zelfs ik in de droeg. Nee. Het was afgelopen. Het was een week gebeurd, jongen. Ik heb het graag maar gaan doen en alle collega's ook allemaal en verwijsten. Gebeurd.